Ja! Nee. Was close. Oh shit. I had great attentions. Ik heb de kerel aan de kant geduwd die... Heel mooi, Steven. Ik ben trots op je. Ik ben trots op je. En dit is wel echt een heen en weer. Je zal er moe van worden. Flipper. Ik ben al moe, man. Echt? Ik ga een potje lekker douchen en lekker slapen, I guess. Naar dit potje? Ja, zeker. Wauw. Ja. Het is wat. Wat? Nee! Oh. Het werkt. Het werkt. Oh, het werkt. Really? Ik zei nee en hij deed nee. Het werkt, dames en heren. Hij luistert gewoon. Ja. Maar ik moet eerlijk zeggen, we doen dit potje wel heel slecht gewoon. Ja, weet je hoe dat komt? Dat doen ze heel goed zijn. Ja, nee, wij hebben het gewoon over vage dingen. Dus laten we het verder houden over vage dingen. Wat vind jij van... Wist je trouwens? Ja. Nee. Even kijken, er was een ergens in Japan, in de zee van Japan ergens volgens mij, had een of andere company had een boot verleend aan een paar mensen. Ik weet niet of het helemaal precies zo is hoor, dus laat maar weten als je het verhaal kent en het beter kent. Lekker Stefan. Oh, ik gooi het er bijna zelf in. Maar goed, ze hadden dus een boot gehuurd, twee mensen, en opeens, viel er een koe uit de lucht en toen raakte ze. Wat? Ze zonken omdat er een koe uit de lucht op een boot viel, waardoor een gat in een boot kwam en toen zonken ze in. Wacht even, can we see a replay? Een koe? Er viel een koe uit de lucht op de boot. Ja, dat gebeurt toch dagelijks? Nou, even serieus, een koe. Ja. Is het echt gebeurd verhaal of is het gewoon Ja, shit? Het is echt gebeurd. Sounds like shit. Ja, yeah, I know. Dus dat dachten die van het bedrijf ook. Die dachten ook van, ja, weet je, wat is dit nou weer? Een koe valt uit de lucht. Nou, weet je wat, we gooien ze in de gevangenis. Want er klopt helemaal geen zak van, weet je wel? In de gevangenis? Ja. Maar ja, toen werd er onderzoek gedaan. En toen bleek uiteindelijk dat het toch waar was, weet je wel. Dat die mensen gewoon echt niet logen, zeg maar. Dat er gewoon een koe uit de lucht was gevallen. Het was een Russische military nog wat. Die dacht, laat ik even wat... Ja, die hadden een of andere missie. En toen dachten ze van, weet je wat, we nemen gewoon die koe daarmee. Maar ja, die koe die vond dat niet leuk natuurlijk. Dus die begon helemaal te loeien en te doen en zo. En waardoor ze bijna crashed. Dus dachten, maar weet je wat, dan gooi je me gewoon uit. Boven in de zee. Boven de zee gooi je me wel er gewoon uit, zeg maar. Wauw. Dus gooiden ze gewoon de koe. You know what? Just drop this shit. Ze gooiden gewoon de koe uit het vliegtuig, weet je wel, in de zee. Maar ja, het raakte natuurlijk net die boot waarop ze zonken. Wauw. Wauw. Ja. Niks doen. Ik doe ook niks. Dus ja. Ja, dan heb je dat ook eens een keer meegemaakt. Nou, hij is dan meer zelf. Hoera! We hebben gewonnen, Stefan! Hey! Stefan! Hier, we gaan weer met de volgende potje in Rocket League. Oké, dat gaat de verkeerde kant op. Ja! Niet meer. Nou, het begint al goed. Ik miste gelijk al de boost. Hoppa, dubbel. Heel mooi. Ik had echt in één sprong twee keer de bal. Nou, Stefan, ik ben zo trots en blij op... Ach, voor flip's sake. Ik ben zo... Ah! We springen gewoon in de lucht. Ja. Ik weet niet eens wat er gebeurt. Wel, ik zag het wel. Ik kwam er niet hoog genoeg natuurlijk, zoals je ze wel misschien wel had gezien. Nee hoor, ik ben daarbij. Hoe kan ik dat nou hebben gezien? Ja, weet je wel, als je een beetje oog hebt. Springt hij nog een keer mis. Ja! Lekker. Zag je hem? Ja, ik zag hem helemaal. Wat gebeurde daar? Gooi hem erin, Stefan. Dat ben jij niet, maar maakt niet uit. Hier. Nee! Oeh! Ah! Nee! I wanna know, I wanna see ya go. Bali. Yeah. Dat is een oud lied, hé. Zeker, dat is... Boom! Wat doe je nou? Boom! Het ging in één keer de goede kant op. Ja. Maar ik wilde de eer hebben. Nou, die heb je dus totaal... Nu heeft niemand hem, Robin. Nee. Nou, nu heb ik alleen maar shame. Shame. Ding ding! Oh, maar de comeback! Zie, ik wilde de eer, weet je wel. Ik had het helemaal gecalculeerd. Gecalculeerd? Ja, zeker. Okay, kijk dan. Yeah. Kaboom. Prachtig. Oh. Nee, ik had er gewoon helemaal zo genomen. Ja, exact. Ja, zeker. Niemand deed wat. Nee. Oh, we moeten ook gewoon tegen de pink winnen. En iemand die niet weet hoe die zelf eruit ziet.
Geen wonder dat we winnen. Oh, Traitus. Is het traitor? Traitus. Traitor? Traitus. Trennis. We kunnen hem. Ja. Yeah, a slight little bit of a... Oh, shit. Oh! Oké, okay, hier komt hij. Hier komt hij. Is in the center. Is in the center. Iemand. Wie? Oh! Schot op goal. Nee! Schot op goal. Dat ging nog geen 5 kilometer per uur. Ja, maar ik bedoel, een goede richting ingedaan. Oké. In center. Hij is in de center. Hij is in de center. En ik gooi hem er zelf in. Oh. Lekker. Ja, niet iedereen kan zo goed berekenen, zo. Ja, dat klopt. Daarom ben ik ook gezakt op mijn rekenexamen. Echt? Ja. Oh, zag die. Ik reed hem zo echt precies hoe hij hem wil hebben. En kijk, let op. Perfecte voorzet ook. Kijk, let op, hè. Oh, je hebt hem bijna. Had je het bijna ook nog helemaal verpest? Nee. Dan? Jawel. I did not. Yes, you did, you bloody bastard. Just do not try to cover up with a silly story. Hier komt ie. Oh. Stefan, ik hoor je het gewoon weer niet doen. Net als ik de bal bijna heb. Komt hij weer! Ja, hij zit erin! Nice, ik had hem bijna. Doet die vent gewoon weer even, hè? Stoertje. Kijk, ik had hem bijna, kijk. Je had hem bijna gekast van mij. Ik had hem nog gewoon zo mooi berekend. Nee. Jawel. Nee. Met mijn prachtige rekenkunsten. Hoppakee. Zo ja, doen we dat. Zeker. Hij gaat wel een beetje naar rechts. Nee, wordt zo. Nee, hij moet in het doel staan. Oh, serieus? Ik dacht dat het... Ja, zeker! Ik dacht dat het al genoeg voor is. Typo! Wat zei je nou? Typo? Typo. Oh. Ik verstond de hele Center. En ik gooi hem er zelf niet in. Ik had hem bijna niet. Veel te hoog, natuurlijk. En... Stop! Oh, for flip's sake. Oh, for flip's sake. Maar geen zorgen, ik fix hem. Oh, for flip's sake. Oh, lekker. Dank je. Lekker. Net zo lekker als ijsje op een zomermiddag. Op een zomermiddag. Ja, ik haat ijs. Je haat ijs? Ik haat ijs. Je hebt gewoon echt iets tegen ijs. Lekker. Nou, weet je, ik heb hier gewoon iets tegen zomer. Dat is het. Weet je waarom? Omdat het warm is. Precies. I know your feelings, bro. I know your feelings. Ik snap mensen ook niet gewoon die naar een warm land gaan, zoals Spanje of zo. Weet je? Ik snap er gewoon helemaal niks van. Hoe was het in Spanje trouwens? Even de info. Volgende week. Het is niet geweest. heb je serieus een hekel aan die mensen die daarheen gaan? Nee. Oh. Ik zeg gewoon, ik snap ze niet. En je snapt mij dus niet? Nee. Ik dacht dat je hem altijd snapte. Nee. Ik snap niet waarom je naar een warm land gaat. Omdat... Ja, natuurlijk omdat kun je... Omdat ik daar kan ontspannen. Dan bedoel, kun je zeggen van, ja, dat is een vertoornigde. Dan kun je natuurlijk zeggen van, ja, het is een andere warmte, weet je wel. Want de luchtvochtigheid is anders, weet je wel. Het is hier veel benauwder en shit. Maar toch, het is warm. Ja, ik moet je toegeven, Robin. Het is daar zelfs zo warm dat ze in de middag gewoon niet werken. Kun je nagaan. Van 1 tot 3 hebben ze siesta. I know. Dus dan ga je me zeggen dat het een andere warmte is. Het kan wel wezen, maar het is nog wel steeds freaking warm. Als je in de ventilator zit, dan is het baldekken. Dan is het gewoon niet benauwd. Ja, maar weet je wat het beter is? Als je gewoon in de winter zit, heb je helemaal geen ventilator nodig. Ventilators. En terwijl, trouwens, als je een ventilator hebt, dan blaast het eigenlijk ook alleen maar warme lucht. Nee, dat is niet waar. Die blaast geen warme lucht. Die blaast gewoon de lucht die hij voor zich heeft. Ja, en die lucht is warm. Stel dat het koud is. Ja, maar stel dat het geen koude lucht is, dan blaast die warme lucht. Nou, dat kan ook nog. En meestal, als je een ventilator aandoet, is het warm. Dus ga je ervan uit dat het warme lucht is en dan blaast die warme lucht. En een dikke epic save van mij. Kijk eens. Netje zo. Ja, ik doe meestal mijn ventilator in de winter aan. Ik weet niet wat jij doet, maar... Oké, nog. Ja. Oh. Oeh, dat was geluk gewoon. Man, ik ga goed. Jij gaat goed?